Wij hebben voor FitMe gekozen omdat het eigenlijk de oplossing was op het juiste moment. Wij zijn in het lokaal bestuur van Mortsel al heel wat jaren bezig rond ons DNA. Wij zijn daarmee gestart naar aanloop van het samengaan van Stad en Oost-CNW. En van daaruit hebben we een organisatiestructuur uitgebouwd. En we geloven heel erg in het gezegde structuur bepaalt gedrag. Dus we vonden het ook heel belangrijk dat organisatiestructuur dat die eigenlijk het DNA onderbouwt. En daarom zijn we ook van zodra dat we die één gemaakte organisatie hadden, eigenlijk gestart met het toetsen van dat DNA tijdens wervingsgesprekken. Op basis van interviewtechnieken. Dat bleef natuurlijk heel subjectief en hing wat af van onze technieken die we gebruikten. En daarom toen dat we FitMe tegenkwamen, was dat eigenlijk de oplossing om die DNA-toets te gaan objectiveren. En daar eigenlijk iets meetbaars van te gaan maken, is wat het voor ons zo ideaal maakt en uniek maakt. Ja. We gebruiken het als effectief eerste selectiestap in een wervingsprocedure. Dat wil zeggen dat iedereen die bij ons wil solliciteren voor een functie, eerst de DNA-toets moet gaan doen, het waardeprofiel moet gaan invullen online om naar de volgende stap te kunnen gaan binnen de selectie. Wij verwachten ook dat mensen minstens 70 scoren op de fit met de waardeprofiel of DNA van Mortsel, om voor te kunnen ook in de verdere selectie. We hebben onze medewerkers bij het implementeren van FitMe niet verplicht om de test in te vullen, wel gevraagd om de test in te vullen. Heel veel medewerkers hebben dat gedaan, maar om te groeien en te ontwikkelen in onze organisatie is het wel de bedoeling dat ook zij dat terug invullen. En dan een derde manier die we nog aan het uitwerken zijn, is eigenlijk meer in te zetten op het gebruiken van de waardeprofielen van de mensen die we in huis hebben en naar hoe mensen verder zich kunnen ontplooien, ontwikkelen binnen onze organisatie, ook naar leidinggevenden toe, om met hun teams en met individuen aan de slag te gaan. Ja. Vandaag de dag, en we horen heel veel over de arbeidsmarkt, over krapte, dat we eigenlijk geen luxe meer hebben om te kiezen echt tussen kandidaten. Nu, wij kijken daar iets anders naar en wij geloven heel fel in de growth mindset van mensen. En meer dan een tekort op de arbeidsmarkt geloof ik dat we heel veel potentieel hebben. Nu, dat betekent dat wij mensen nodig hebben die los van alles wat je van kennis kan opdoen, een goede match hebben met de context waarin ze terechtkomen, zodanig dat ze echt in hun sterkte kunnen gaan staan en daarin volledig kunnen gaan ontwikkelen. En dat is eigenlijk wat we met de DNA-toets doen, omdat we geloven dat de groei en ontwikkeling op zijn best kan zijn in die context die helemaal op maat is of toch dicht bij de eigen waardeprofielen zit. En anderzijds natuurlijk is er de voorspelbaarheid naar retentie toe. Mensen die zich goed voelen, die zich in een omgeving bevinden die ook matcht met wat ze zelf belangrijk vinden, die blijven langer. Dat is ook aangetoond. En dat is voor ons ook een win. Dus in dat opzicht denk ik zeker niet dat het ons potentieel doet verliezen. Integendeel, ik denk zelfs dat we toch nog beter kunnen matchen en toch nog sterker de juiste keuzes kunnen maken. Ja.